eindelijk één geheel een keer, een gans jaar, dan zien ze in ieder geval dat hier bij de Raad huur. Heel chic zak gelopen. Dankjewel. Hoi, dan is ene zien. Ja, even. Meesten hebben hem gezien, maar. Ja, nee. Hoe moeten we dat gezien hebben? Ja, goed, dat kun je opnieuw te zien. De kleuren rood, geel en groen, voor de carnaval natuurlijk. En we hebben een ketting met 4 schakels. En ik denk dat we op de nieuwe kostuums zo dadelijk weer heel chic opstaan. Dat denk je al. Die vanavond gaat krijgen, dat is degene die al 57 jaar, dit is sluiting. De prins Koen. We staan hier in het MRC in Spouwbeek bij de jubileumreceptie van CV de Kwakkerte. 6 keer 11 jaar, een hele mijlpaal. Wat is het geheim? Ja, wat is het geheim? 6 keer 11. Ik bedoel, het is 6 keer 11 gemeenschap. Lu die ervoor gaan, lu die al heel lang zelfs, we hebben heel veel jubilarissen iedere keer voor de vereniging blijven gaan. Maar we kunnen wel niet zonder natuurlijk de inwoners van Spouwbeek. En dat is wel één gemeenschap hoe we allemaal samen verstaan. Plus natuurlijk de jongens en de meisjes die het allemaal regelen voor ons. Ja. Het motto in het jubileumjaar is 4 pakken uit. Wat zijn zoal de activiteiten dit jaar? 4 pakken uit, inderdaad. We hebben de tentfeest gehad in eind september, begin oktober. Dus dat hebben we achter de rug. Tweede activiteit wat we nu hebben is de jubileumreceptie. Die hebben we ook al binnen achter de rug. En in wezen hebben we dan het volgende programma eigenlijk gewoon de prinsenreceptie, de jubileumoptocht. Dat mag natuurlijk ook het grote festijn worden. Dus, en we hebben nog wat kleinere dingen wat we dan zeg maar voor de gemeenschap in Spouwbeek doen organiseren. Ja. Prins, prinses en de hoofddame verheugd kreeg natuurlijk nog een aparte receptie. Maar toch al van harte gefeliciteerd dat je hier mag staan en dit mag blijven in dit jubileumjaar. We spelen nu nog een stukje gebeuren. Ik wens nog een hele fijne receptie. Alvast een heel spannend seizoen. Heel veel succes in de toekomst natuurlijk. Ja, ik zie ook, we zijn niet allemaal in shutterspak, maar er zijn ook het pakken wat biergeur. En dat is denk ik alleen maar goed wie veel dat doen en wie de samenwerking is tussen drie en de Kwakkerte. En dat, ja, ik denk dat dat een compliment is naar ons allemaal, naar beide verenigingen en wat we dat vooral zo houden. Van harte gefeliciteerd. Kwakkert brengt goed. Kwakkert brengt goed. Beste Kwakkerte, Prins Robin, nu prinses Desiree en de hoofddame Esmee. Ja, ik wil jullie bedanken dat Friese Vreugd terecht kosten. We hebben nog een activiteit gehad dat vanzelf mee te organiseren en op deze manier kunnen we toch nog even door ik invullen. Het ganse land leek al te slopen, maar hier Limburg is nog open. Kampioen.
Jos Ondermans. Feliciteren met het 11-jarig jubileum. En toch omdat het zo fris is, vorige zaterdag en vorige zondag zijn die uitgeroepen. Prins Robin, jeugdprinses Desiree met haar hofdame Esmee. De kriegen ons niet meer naar voeten, want wij zijn de kampioenen van de nacht. Het ganse land ligt al te slapen. Jubileumprins bij de Kwakkerte. Stel je even voor. Ik ben Robin de Eerste, 23 jaar, 11 jaar geleden jeugdprins bij het vorige jubileum. En ik werk in de horeca en volg momenteel nog een opleiding toerisme. Vorige week uitgeroepen tijdens de jubileumzitting. Een bijzonder moment, denk ik. Ja, de ganse goddelijke dag loopt zo rond. Ik zit natuurlijk bij de Rood, al een paar jaar. Ja, die jongens, ja, ze gaat van, die hebben niks door. Ja, naar het dorp te zitten, zitten ze dan van, ja, dus wie hult ze die zenuwveurig. Ja, ik kan ze niet zomaar tegen een jaar één bestikken natuurlijk, dat ze prins was. Dus ja, uiteindelijk denk ik van, hey, die zijn de beste model. Ik denk, het me maar gewoon vol. Ja, en uiteindelijk hebben we daarna is mijn huidige is de adjudant is afgetrooien. En tussen hebben we een optreden gedaan. Ja, toen moesten we alweer slim gaan spelen, want we zitten in een rot van 11. Wie gaat er nu voor zorgen dat die jongens er niet door hebben? Dus ja, dat hebben we weer slim gespeeld. Ja, en een kwartier later stond ik door. Dan ben ik goed gekomen. Leef Kwakkerte, prins Robin de Eerste, adjudant Ed, prinses Desiree en de hofdame Esmee. Bertus Roy en uiteraard de leden van de muziek, toch? Of nee? We hebben het gewoon toegegeven. En ja, we hebben een hele club metgenomen inderdaad, zoals al genoemd. Het is vast wel het pas wel fijn. Dan zijn dat ze gaat van ja, zijn we er wel aan toe. Maar het weer wordt al goed, dus ik denk dat we er aan toe zijn. Goed, we komen in januari terug voor de prins en de prinses en de hofdame. Daar doen we nog helemaal niks met. Had je maar niet zoveel goed op moeten werken, ja, dat is zo. Ik heb trouwens nu steken geluid. Dit al zijn het net van gezag, nee natuurlijk. Ook nu kostuums. Normaal gesproken komen we weer en delen van medailles goed. We zien verder de Rood van 11 in nieuwe kostuums. Is dat ter ere van dit jubileum? Ja, eigenlijk wel, maar om de 11 jaar, ieder jubileum wat we hebben, door voor nu kostuums. Gewoon 3 maanden flink tegenaan, dus dan liggen die kostuums toch wel. Dus na 11 jaar dan zijn ze versleten en dan nemen we weer inderdaad de kans op ene keer die 11 jaar nu kostuums aan te schaffen. En dat gebeurt meestal in samenwerking met de Spolbeekse sponsoren, wordt dat gerealiseerd. En daar zijn we altijd dankbaar voor. Ja. In de jubileumkrant wordt beschreven dat carnaval een feest van deze tijd is. Kunt u dat uitleggen? Ja, het is in deze tijd. Kijk, het wordt moeilijker om carnaval te organiseren. Ja, als de jeugd niet komt, dan hebben ze meestal de ouders ook niet. En vice versa is het ook. Alleen de jeugd, ja, die hebben op dit moment veel activiteiten anders. Die zitten te Facebooken, die zitten achter de computers. En we proberen die toch hier bij ons samen
carnaval te leren vieren. Alleen, het wordt anders op dit moment. Dus ze moesten jeugd hebben om carnaval later samen te kunnen vieren. En daar moeten we het wel voor doen. En dat is de moderne tijd om zich hierher te activeren. Ja. We hebben geen dansje, we hebben geen sketch, we hebben geen liedje. We zitten met ons drieën. Ik heb de eer om u te mogen toespreken. Want joh, ik heb nog een jaar of 6. Als je nu die kwakkerte zes, dan zijn ze feestvreugde, dan zijn ze saamhorigheid. 44 jaar en een bronzen kwakkert als symbool van die saamhorigheid en van die feestvreugde. En als iedere vereniging heb je een jaar hoop ups en een jaar hoop downs gehad. En als je een toneelvereniging bent of een carnavalsvereniging, soms kun je bij, heb je een geweldige groep, soms filmt je het terrein, heb je 12 verenigingen en daar heb je dan in de jubileumprins staan Robin, jeugdprinses Desiree en hoofddame Esme en een geweldige rood van 11. Heren, compliment voor het kostuums. Ik vind ze heel erg mooi. Erg mooi. We hebben de prins in de straat, de prins in de straat. We wisten ja allang dat hij een gooien zat. We hebben de prins in de straat, de prins in de straat. Het is al lang geleden dat Als eerste, ja, goed. Trouwens zeggen, nu je prins bent, uit Europa al de 11 van de 11e. Vrij dit jaar de kansenvuur, dat we meteen gedaan. Hier hebben we nog een uitgeroepen, heb ik begrepen. Dus Hans de eerste en de later nog aan de jeugd uitgeroepen natuurlijk. Stijn de eerste. De blauwe shirt, de volle recepties. We hebben altijd lekker goed gedronken, goed gelachen en altijd veel spaß. En belangrijk is, ook vrouw overgehouden. En uiteraard zullen we ook de felicitaties komen overbrengen naar de nieuwe leegkundigen. Het heeft heel veel moeite gekost om het financiële stuk bijeen te krijgen, maar dat ik een hele prachtige mooie penningmeester voor al jarenlang. Misschien wordt het dit jaar wel even rustig, want de kwakken hebben veel, dat kent ook natuurlijk, maar vrijwilligers natuurlijk als jeugdjes proficiat komen realiseren. Die jenten komen met de ganse straat. De straat was ervel nog van niks, die slijpen nog wie is. Maar het morgens vroeg loopt van die twee een briefje in de... Wat is de grootste wens voor de mensen in Spoorbeek in de aanloop naar carnaval toe? Dat jullie kunnen zien dat in elk jaar kan ze in principe gewoon prins worden. Ik bedoel, kijk naar het verschil van vorig jaar en kijk naar hoe het zit. Over de 20 jaar in, ik ben zelf ook pas 23. Het kan 27, het kan 37. Daarom zeg ik, als een passie of die wens voor zijn om prins te worden, zeg ik gewoon ja, ik wil het weer. Maar niet hoe wie oud ze bent. Het is gewoon 10 jaar als er gekozen wordt en maak er gewoon een schoon seizoen van. Want dan is als ik een schoon seizoen heb en dan springt ze over naar de lui in Spoorbeek, dan trekt ze de kar met en dat is gewoon goed voor de lui. Want dan laat ze gewoon zien van ik ben prins, ik heb mijn volk achter me gestaan en dus zo krijgt de lui ook tevreden. En natuurlijk die leefspreuk. 11 jaar geleden was ik in klein en nu ben ik in het groot. Gehoord dat leeft lui, in deze jongstream kwakkert de bloot. Ik loop in de Polonaise weer voorop, doorgezellig met, dan wordt ook deze carnaval weer helemaal top. Kwakkerte, haal af. Dat voor een vereniging mogen kunnen feliciteren die 6 keer 11 besteedt. Wat daar heel belangrijk in is dat je net zoals er een gevaar een vereniging zit die deze dorp zorgt dat dat dorp blijft leven. En ieder jaar opnieuw zorgen we ervoor dat je een chique wat van 11 hebt. Ik heb net begrepen, iedere 11 jaar een nieuw kostuum. Dan krijg je veel met ons sponsoren niet van elkaar. Ik zou zeggen, chief de sponsoren in Mico was het dan nog. Maar het is echt ontzettend chic. We hebben geprobeerd daar vorig jaar het mooiste van te maken. Chapeau voor wie het hier er goed ziet. Echt onze grote complimenten ervoor. Wat we ook heel mooi vinden, is dat de jeugdprinses en haar hoofddame vanavond ook te doen zijn. En ik zag naar de gebiedjes aan gapen. Ik zag van, oh, het is nog lang. Ach,
Kwakkerte. Heerlijk goed. En goed. Want 66 jaar zit je relatief in de gemeenschap allemaal. Weer red jonger. We doen het pas vanaf 1971, dus zul ik waarschijnlijk wel nooit in hun oren. Het zal wel niet lukken. De volgende vereniging is de Schravenaren en die hebben een kerstverse prins Erik I en kerstvers uitgeroepen jeugdprinses Lindsay I bij. En ze komen op met een debuutenmars. Jongens, wat je bang dat je echt veel opveelt overal met die gele pakjes. We hebben misschien al heel dik gehoord vandaag. Maar met zo'n besturen naar de meeste van u zien we toch wel lopen, maak ik echt maar geen zorgen. Want op het laatst van de avond beland je toch allemaal met je gezicht ergens in de struiken en dan weet van de mensen waar dat het is. Nee, zo niet. Dat kan ik weten natuurlijk. Ik bedoel, ja. We horen toevallig hetzelfde hoest, dus dat scheelt. Er zijn ook niet bij gestuurd. Dat is ook goed. Ja, dat kunt wel goed. Ja. Dit is wel. Die lief, wat het is. Rijn, goed. Rijn, goed. En wat ontzettend goed op kunt zien, is dat er weinig vrouwen in de vereniging is. Je hebt heel veel jubilarissen, 1 keer 11 jaar, 2 keer 11 jaar zelfs. En nu nog heb je 2 nieuwe leden. Dus op voor zijn begoos met een blaspauze. En we moeten het echt gaan rekken tot 11 uur. En dus gaan we doen nog een Pietje te goed natuurlijk, maar is de vraag of we zo lang moeten komen, want moeten we dat echt wel doen, dat wil ik goed gaan doen. Ja, dat wordt een probleem, dat gaat voor 10 minuten over geworden, maar een half uur is een beetje veel, denk ik. Kwakkerte. Rijn, goed.
hebben gewend om van, of de laatste 2 jaar moet ik zeggen, om van de prins een medaille te krijgen. Zijn medaille. Maar omdat we nu ons eigen nieuwe bevrijdingsmedailles hebben we gezegd dat geen lang zijn snoeren, dat moet voor meer doen. Dus we hebben gedacht om in ieder geval van dezelfde medaille pins te maken. Kwakkerten, brengt goed. We hebben het samen die 66 jaar gedaan, allemaal blijven hier staan. Je stopt met boelen. We gaan een gezellige avond te maken. Allemaal hartelijk, dankjewel.